Er is nooit hoe het tempo van de plan om behind Zoutwetter de Lauwersmar in te letten. Het Grangerwetterschip Noorderzeilvest kan nog geen datum nemen en is nog dwaande met het draagvlak voor deze ingreep. We hebben daar een heel mooi gebiedsproces lopen in het Lauwersmeergebied. Dus we hebben ook een heel groot deel van de regie eigenlijk bij de omgeving neergezet. En dat is ook nodig om draagvlak te creëren. En waar we nu voornamelijk mee bezig zijn is het opzetten van een meetnet. Zodat we tot een breed gedragen soort van kennis kunnen komen over het gebied. En vanuit daar verder kunnen gaan kijken. De invloed van zoutwetter wordt met een zogenaamde zoutwetterdrompel behind daar het noordelijke pad van de Mar. Het kan visken die zowel in zwiet als zoutwetterlipje bot helpen. Boven dat helpt het in de verroeging van de natuur. Nevens een van de initiatiefnemers is een ziektocht naar het draagvlakje voor hier en dan het nedig. Want dat is er al. Nou, ik ben daar verbaasd over, want we hebben met elkaar gesproken. Het is natuurlijk een vraagstuk die heel veel emoties oproept. Maar we hebben met de landbouw en natuur bij elkaar gezeten en geconstateerd dat als wij in open transparantie met elkaar hier aan werken, dat we aan de bovenkant van het meer wat meer ruimte voor zoute invloeden kunnen toestaan. Zonder daar aan de onderkant van het meer, het zuidelijke kant, waar de grootste agrarische belangen zitten, zonder dat we daar eigenlijk verhoogde zoutwaardes gaan krijgen. En vanuit dat gesprek en het document wat we daar met elkaar over hebben opgesteld en waarvoor we de steun hebben gekregen van alle partijen, zowel vanuit de agrarische hoek als vanuit de natuurhoek, is het plan opgezet. Dus ik zou zeggen, maak gebruik juist van dat draagvlak en ga vooral aan de slag. En wat mij betreft kan het een heel stukje sneller. Want we zitten er wel behoorlijk op te wachten.